Farid Pirkans sprak in Rashid Pirkans Kalajerkel met Angelique Del Castillo, voorzitter van de politieke organisatie DA91, en vroeg wat haar mening is over het internationaal beleid van deze regering. Verder werd ook haar mening gevraagd over de kwestie Suralco. Als we kijken naar de oriëntatie van deze regering, dan zien we dat ze in principe een richting hebben die ze al in de jaren 80 hadden. Alleen toen waren ze niet gekozen. Toen was het Bouterse in full-fledged dictatuur. Nu is het president Bouterse gekozen. En we zien dat hij diezelfde vrienden weer heeft als de jaren 80. En we weten hoe de jaren 80 is geëindigd. De vrienden zijn Cuba. Venezuela is er weliswaar dit keer bijgekomen. Het was er vorige keer niet, maar het is er dit keer bijgekomen. En we zien Bolivia, we zien Nicaragua. En nu zien we dat ze ook de bilaterale betrekkingen willen gaan verstevigen. Diepte willen geven aan Rusland. Dat een land dat enorm ver van ons is. Wij geen culturele binding, niks meer hebben. En we zijn overigens geen wodka drinker hier in dit land, denk ik. Hoe kijk je daar tegenaan? Terwijl met West-Europa, waar die ontwikkeling zit, met de Verenigde Staten van Amerika, world superpower, daar is er wel een relatie mee, maar niemand belt hem op om te zeggen, wanneer kom je langs? Ja, het is heel frappant om te zien hoe de regering Bouterse ervoor kiest om het buitenlands beleid eigenlijk te focussen op landen met repressieve regimes. Ook landen die bekend staan voor ernstige corruptie. Denk maar aan Equatoriaal Guinea, die heb je niet genoemd in het rijtje. Die behoort er ook toe. Die heeft nog de sleutel van ons gehad, dacht ik. Er was wel een verschil. Equatoriaal Guinea heeft president Bouterse een sleutel van een dorp gehad. En die president van Equatoriaal heeft de sleutel van Paramaribo precies, gehad. Precies. Oké, maar goed, dat is even tussendoor. Dus ze hebben sleutels uitgewisseld. Ja, maar één heeft een dorp en één heeft een hele stad gehad, maar goed. Precies. Nou ja. Misschien is maar dat is ook weer typisch. We zien het ook in het gedrag van ons als land, bijvoorbeeld in een organisatie als de UNASUR, waar we ons in feite opstellen als een soort cheerleader. We zijn een cheerleader van Venezuela. We zien het in het beleid naar Venezuela toe, dat we helemaal loslaten mensenrechten, de internationaal geldende regels en standaarden voor democratie, die worden allemaal terzijde geschoven en er wordt continu adhesie betuigd aan Venezuela en elke motie die waar ter wereld ook wordt aangenomen, waar wij ook aanwezig zijn, die oproept aan Venezuela om terug te keren naar de democratie, wordt door Suriname tegengestemd, recentelijk ook weer in de OAS, tot grote schande van ons allemaal. Ons buitenlands beleid is niet in staat om het zware odium dat op ons land geladen is met Bouterse als president. Kijk maar naar de blog van Oglobo recentelijk weer, waarbij ons land, het moment dat men Suriname hoort, er verwezen wordt naar het crimineel cv van de president. Iets dat ik zelf ook ervaar, Farid. Je schaamt je gewoon diep als je het buitenland ingaat. Het moment dat je mensen zegt, je bent van Suriname, zeg maar, is het land waar die president gezocht wordt voor drugsmokkel en waar hij 15 mensen vermoord heeft? Ja. Dat is wat men denkt, dus niet het eerste wat men zegt, oh dat is het land van ecotourisme of dat is het land van de bauxiet of het land van het goede goud. Nee, men heeft het over het land van de criminele cv van onze president. Het is ontzettend erg en dan wordt dus ons land, de buitenlandse politiek gefocust op landen die ons niets te bieden hebben. Die ons niet beter maken. Wij als DA91 zeggen, wij kiezen ervoor stevige banden te onderhouden met het Koninkrijk der Nederlanden, met de Verenigde Staten van Amerika, met landen die iets voor ons kunnen betekenen, die ons kennis en vaardigheden, technische bijstand kunnen aanleveren, die we heel hard nodig gaan hebben, vooral na deze chaos die nu voor ons gecreëerd is, gaan we dat ontzettend hard nodig hebben om weer perspectieven te creëren voor onze samenleving. Ons buitenlands beleid richt zich op landen die ons kunnen helpen om groter te zijn dan we vandaag zijn. We moeten kiezen voor de vooruitgang van onze samenleving. En we gaan niet kiezen voor de bescherming van persoonlijke belangen van wie dan ook. Bij ons gaat het erom, als Suriname, als in je buitenlands beleid, moet je kunnen scharen in een rij van landen waar men respect voor heeft. Je hoeft niet geen groot land te zijn, maar wel een respectabel land te zijn. Een land dat staat voor rechtsstaat, voor democratie, dat mogelijkheden creëert voor de hele samenleving. En dat er niet op gericht is
ter bescherming van één enkele persoon alle belangen van die samenleving op te offeren. Onze diaspora, onze grootste diaspora zit in Nederland. We moeten daar een heel goede band mee hebben. Bovendien, Nederland is een land dat beschikt over zoveel kennis, zoveel vaardigheden. We hebben allerlei verdragen met Nederland. Neem maar het raamverdrag. We moeten nagaan hoe we die kunnen inzetten ten gunste van deze samenleving. Rashid Pierkans Kalajorkal, by the way, de Amerikaanse regering heeft gisteren nieuwe sancties uitgevaardigd tegen Venezuela. De Amerikaanse vicepresident heeft weer opgeroepen aan de Zuid-Amerikaanse en de lidlanden van de OAS om Venezuela uit de OAS te zetten. En ook nota bene, jij hebt daar net ook gezegd, Suriname heeft juist gestemd om Venezuela nog erin te houden. Laten we gaan naar Suralco. In 2010, in de periode van de verkiezingen van 2010, heeft Chan Santoki in Komowene, want ik was toevallig op die vergadering, bekendgemaakt, en dat hoorde ik ook voor het eerst toen, dat Suralco het land zou verlaten. Suralco zou de deuren dicht doen. Suralco zou weggaan. Direct daarna, 24 uur daarna, werd hij met die uitspraak door de NDP en door die verkiezingsmachine van de NDP uitgemaakt voor een leugenaar. Het zou niet waar zijn dat Suralco weg zou gaan. Precies 2 maanden na de uitslag van de verkiezingen maakte zelf de toen opnieuw de gekozen regering bekend en Suralco, we gaan weg. Dus de huidige regering, president, wist het toen ook al, heeft het ook toen ontkend en we hebben op de een of andere manier de grootste multinational waarvan wij als land zeker 70 jaar van hebben geleefd, hebben wij geen overeenstemming kunnen bereiken om ze hier te houden. Want er staan geen 10 in de rij om te komen. Nu is er een hele discussie gaande. Ze gaan weg, dat weten we al. We horen dan weer die raffinaderij die moet ontmanteld worden. Want ook roest kost geld, ook oud ijzer kost geld. En ook het ontmantelen kost geld. En al die verhalen van de milieuverontreiniging. En we horen ook dat die dam in de boezem van Suriname moet komen. Wat weet jij over deze kwestie? Want veel meer dan wat er gezegd is formeel, daarvan ben ik ook niet op de hoogte. Ja, er is heel weinig bekend hierover. De transparantie is zoek. We weten, we hebben indicaties gehad vanaf het begin dat zelf de minister van natuurlijke hulpbronnen heel vaak niet helemaal weet wat er zich daar afspeelt. Hij is ook in het ongewisse over een aantal zaken. We weten dat de DNA die MOU had afgewezen en die onderhandelingscommissie was opdrachtgever voor de samenstelling van een nieuwe. Die onderhandelingscommissie heeft bovendien sowieso geen draagvlak in die samenleving, omdat er over en weer duidelijk is dat er ontzettende belangenverstrengeling mogelijkerwijs daar is. De deskundigheid is zoek. En wij als DA91, we zeggen van, de transparantie is compleet afwezig hierbij. Maar wat we wel zien is dat Suriname de slechtste deal krijgt, waar het op uitkoers nu, die mogelijk was. Niet de beste deal, maar de slechtste deal. En dat komt doordat men wederom niet gekozen heeft om te investeren in lange termijn ontwikkeling van deze samenleving. Want wanneer we dat hadden gedaan, dan hadden we deskundigheid ingehuurd van buiten. Het kost wat geld, maar dan heb je deskundigheid in huis, je haalt het in huis. En dan zorg je dat die deskundigheid de beste deal voor jou als land eruit haalt. Niet voor een persoon, maar voor die totale samenleving. Wat het nu aan ons toont, is dat er een flagrant negeren is geweest van instructies vanuit hun eigen DNA. Is er geweest. De perspectieven zijn niet beter. Het is juist slechter nu. We horen van alles en nog wat. Net als jou zitten we ook in het ongewis over een heleboel dingen. En de wereld, de onzekerheid in de wereld groeit. Trump heeft gisteren niet alleen, nieuwe sancties tegen Venezuela. Hij heeft ook het verdrag met Iran opgezegd. Wat maakt dat die wereld nog onzekerder wordt? De toekomst is koffiedik kijken. En ontwikkeling kan je niet daarop op baseren. Dus een regering moet dat wat ze wel kan controleren heel serieus aanpakken. En in de kwestie Suralco is de regering absoluut schuldig aan verkwanseling van het Surinaamse belang. Met Angelique Del Castillo praten we in Rashid Pierkans Kalajorkal. En tot slot, de financiële situatie. We zijn een bankrupt state. Er zijn geen perspectieven. Minister Hoefdraad staat niet bekend als een man die kan verdienen. Hij staat eerder bekend als een man die alleen kan
uitgeven en een man die leningen kan sluiten. En de regering en DNA-coalitie is trots wanneer hij een lening heeft gesloten, want dan is het tijd voor een feestje. Wat kunnen wij nog verwachten tussen nu en 2020, gezien het feit dat de regering alleen kan draaien op haar staatsbegroting, dus hoogwaarschijnlijk wat goten en kanalen schoonmaken, en de rest van die operatie is wat nog aan lening binnenkomt. Wat is verwachtbaar? Niet veel goeds. Niet veel goeds, want net wat ik zei, de perspectieven zijn ook niet goed. We lazen vandaag ook nog dat de goudproductie ook terug is gevallen voor dit jaar. Dus als dat aanhoudt, dan zien we ook daar de inkomsten slinken. We hebben een totale buitenlandse schuld per februari van dit jaar van 1,7 miljard US dollar. Het was in 2016 1,4. De binnenlandse is 5,2 miljard SRD, was in 2016 3,7. Dus een totale schuldenlast van heden ten dagen van 18 miljard SRD plus. Want een heleboel zien we niet. Want de schulden worden vaak niet direct, de leningen worden niet direct opgeboekt. Pas wanneer men het gaat trekken, komt het op de lijst, is het zichtbaar voor ons. Bepaalde aflossingen, de grace period van bepaalde leningen verloopt al. Dus de aflossingen gaan moeten beginnen. We gaan het zeker merken in 2019, 2020. En wetende dat we richting de verkiezingen gaan, mogen we erop rekenen dat er een paar foefjes zullen worden uitgehaald. Misschien gaat de koers plotseling dalen. Misschien gaan we merken dat ergens de benzineprijs, want we zagen verleden zoals 17% worden aangehouden, 17 cent worden aangehouden. Dat soort dingen mogen we verwachten, omdat men naar die verkiezingen toe een sfeer gaat willen creëren van we komen eruit. We horen ook het verhaal nu elke keer weer wanneer mensen van de coalitie praten, dat ze zeggen, ja, de tekenen zijn er dat we eruit komen. Ik denk niet dat die mensen die elke dag zitten te berekenen als ze morgen nog schoolgeld, schoolbus kunnen betalen en als ze morgen nog een brood kunnen kopen, zien dat er licht in die tunnel is. Maar de regering ziet licht in die tunnel, maar dat is het scenario dat ze gaan afdraaien. Het beetje geld dat er is, dat ze opzij hebben gezet misschien in deze tijd, gaan ze nu loslaten om bepaalde effecten te creëren in die samenleving die de mensen kunnen misleiden. Als je ziet dat de koers bijvoorbeeld misschien plotseling met 50 cent drop, dan ga je zeggen, ja, we gaan, maar je vergeet dat je komt van 2,80. Toch? En wanneer ze de benzineprijs misschien met een gulden gaan verlagen, dan vergeet je dat je kwam van 4-5 keer lager. Dus er is niet veel goeds te verwachten. De chaos wordt alleen maar groter, de schulden worden groter. Maar we gaan steeds meer mooie praatjes krijgen. En de verdeeldheid gaat steeds meer worden aangezwengeld, omdat hoe verdeelder we zijn als samenleving, hoe minder kracht we kunnen opbouwen om ons hier tegen te verzetten. U hoorde Angelique Edil Castillo in gesprek met Farid Pirkan.